van de kruising Mienskerwei tot aan Rottevallen zo'n 60 kilometer worden moeten. Al zo'n 2002 had Wiebe Posma van Jestermaar hem dwaande met dit probleem. Ook is het oerstekplak van fietsers net goed zichtbaar voor automobilisten, zei Posma. Om het probleem aan te kaarten sprutst er in april in bij de gemeenterijen van dit Jesterredeel. Daar hebben we dus zijn van, wij willen eigenlijk hier 60 kilometer hebben en een betere zichtbaarheid van het oerstekplak. Dat de automobilisten weten, hier stekken mensen door. Dat zou al een hele slag wezen. Ik heb het idee dat er aan werken wordt, maar het gaat u zelfs net goed genoeg. Ik lie hier het probleem voor aan de fractie van de FNP, maar de vraag of ze er wat mee kon. Nou, toen zei ik, nu is net zo moeilijk. Dat zijn we mooi in en dan showen wat er gebeurt hier. Nou, ik heb in een reervergadering mooi zien zien, omdat we de bedrijven 60 kilometer van de meisje over de kruisingen. En nou, ja, wat schetsen verbaring ben het 14 jaar, dus in de bodem van 60 kilometer er al. Dus dat is geweldig. En dan van onderop uit de eerste maar zelf wij. En dat je dat dan van elkaar zo snel al van elkaar krijgt. Ja, en als je dan later dan een werkje showen, ja, dan zie je van deze woorden die zijn eigenlijk net helemaal zat mat. Ik zal daar contact opnemen met de verkeerskundige van de gemeente. En dan vraag ik meer in mijn meeting, zodat we hier nog een oplossing voor vinden kunnen voor eerst. We hebben daar een boert wat einde 60 budget. Dan rijd je dus 420 meter. En dan heb je daar een boert wat weer begin 60 is. Dit stuk werd deze kruising deel van uitmaakt. Dat is dus 80 kilometer. Dat smiet onveilige situaties op, vindt Posma. En hij is net de enige die daar zo denkt. Er zijn dik 100 mensen die een handtekeningenlijst ondertekenen met de beide punten erin. En daar steen ik dus net alleen in. We houden aan als stoorijn, want je moet eigenlijk de drip wijzen die de steen uithalen. En ja, gewoon steen ben wat krijg wat harder dan oren. Nou, dik 20 jaar nadat de eerste werkgroep opgericht is, liep het de oplossing in zicht. Het zit in de planning dat deze drie kruisingen de komende tijd ompakt worden. En dat de verkeersruimende maatregelen komen zodat eerst maar de vader de dik op kan en oerstekken kan. Je dat dan het jaar kent, dat het nou binnen een paar weken kan? Ja, mijn idee wel. De gemeente had er wel mee gewonnen geweest, dan zit ik in de mobiliteitsplan. In het nieuwe mobiliteitsplan straks, dat deze dik tot onze Marta overdeerd wordt tot 60 kilometer. Met de aanpassingen hier. Dus ik denk dat we daarmee de inwoners van Eerste Mar, die 100 mensen die te vertekenen hebben, ongelukkig maken.